Louis Davidson terecht van zorgen van den kleine man, maar toch heeft hij volgens mij nog iets vergeten. Want de vrouw die kleine man is in het lied geen sprake van, en die heeft het toch nog zwaarder, zal je weten. Want het is de kleine man die het huis uitlopen kan, maar wie blijft in haar huis met heel de zorgen rattenplan. Dat is de kleine vrouw, die hele kleine vrouw. Zij krijgt van al de zorgen toch de allergrootste knauw. Zo'n vrouw die voor haar kinderen haar leven geven wou. Zo'n kousenbreister, zenuwenleidster van een kleine vrouw. Als er van haar overweekgeld nog een deel belasting moet, die besteed wordt om er kruisers voor te kopen, ziet de man alleen de kosten en het smijten met het geld, maar voor het vrouwtje staat er nog iets anders open. Het dieper leed is haar, want zij denkt altijd maar, waar kruisers en kanonnen zijn, daar is altijd gevaar. Het is de kleine vrouw, die hele kleine vrouw. Zij komt in tijd van oorlog nog het meeste in de knauw. Haar man en zonen scheurt men weg en zij loopt in de rouw. De grootste smart in het moederharte van die kleine vrouw. Als het vrouwtje van een rijke man wat kleding nodig heeft, gaat ze naar Parijs of koopt bij Heers toiletten. Maar zo'n hongerlijster die haar kinderen ook graag netjes ziet, moet op uitverkoop bij Brenningmeijer letten. Voor een jurkje met een scheur of wat verbleekt van kleur, ligt als een hond te wachten 's morgens 6 uur voor de deur. Dat is de kleine vrouw, die hele kleine vrouw, die ploetert als slavin voor haar gezin voor dag en dauw. Ze is altijd moe en ziekelijk van honger en van kou, zo'n prullenkoopster, lommerdloopster van een kleine vrouw. Mooie vrouwen die van grote heren vreugdobjecten zijn, gaan heel chic gekleed bij 5 o'clock die steppen. Maar een eerlijk arme zwoegster moet bij alles wat ze koopt zich, omdat het zo goedkoop is, laten neppen. Dat liefde vrouwenras koopt alles eerste klas, dat slaapt in zij en de andere hoogstens op een stroommatras. Het is de kleine vrouw, die hele kleine vrouw, die met doorvoede kinderen al gelukkig wezen zou. De vrouw die rust eerst vinden zal in magere heinzen klauw. Zo'n maximumleidster, zenuwleidster van een kleine vrouw.